Bakken en Klakken 2024. Het zonnetje breekt door. We starten met wat minder weer, maar het zonnetje breekt nu door. En naast mij staat Niek. Niek is een van de mede-organisatoren van Bakken en Klakken. Dit is RTV Scheldemond. Mijn naam is Frans Brouwers. Niek, Bakken en Klakken 2024. Hoe gaat het nu? Ja, heel goed. We hebben de regen voor vandaag gehad, denk ik. Het zonnetje breekt door, dus de mensen kunnen allemaal lekker in het zonnetje komen staan en iets drinken, iets eten. Iets drinken, iets eten, dat is typisch IJsendijken, denk ik. IJsendijken kent veel evenementen, denk maar aan de Volkerichtingsdag, dikke bandenkoers, Wijtjerok. Je hebt een t-shirt aan van Wijtjerok, een pet op van Wijtjerok. Binnenkort ook Wijtjerok, dan zijn we ook weer van RTL Scheldemond. RTV Scheldemond bedoel ik natuurlijk. Maar nu Bakken en Klakken. Hoeveel foodtrucks staan hier nu? We hebben 12 foodtrucks eigenlijk. Er heeft er eentje afgezegd vanwege ziekte. Dus er staan er nu nog 11. Ja, dat is een mooi aantal, denk ik. Past mooi in de tuin hier. En voor het aantal bezoekers is dat ook voldoende, want het is ook van belang dat iedere foodtruck voldoende verkoopt natuurlijk. En er is zo een mooi aanbod van alles wat. Van Aziatisch tot ijs, van vegetarisch tot een stuk vlees. Ja, bijna alles is wel. Ja, ik vergeet de belangrijke vraag, dames en heren. Bakken is duidelijk, maar klakken? Ja, dat is een goeie. Zo ter sprake gekomen van wat ga je doen toen we nog in de horeca werkten als bijbaantje. En ja, ik ga een beetje bakken en klakken. Was toen, waar het precies vandaan komt, weet ik niet. Maar... Eigenlijk slaat het nergens op, maar het bakt wel lekker. Ja, precies. Niek Verbeke, bedankt en geniet er nog van. Graag gedaan, dankjewel. In mijn handen gedrukt van de organisatie van Bakken en Klakken. Ik sta hier tussen twee prominente IJsendijkenaren die er altijd bij zijn als er iets gezelligs te vieren is. Frans, Bakken en Klakken, wat zegt dat voor jou? Ja, dat is een hele gezellige dag. En, muziek, een glaasje bier en lekker eten. Biertje, muziek, lekker eten. Arnold, jij kan je daar wel in vinden, denk ik. Ja, ik ben er met Frans helemaal eens. Ja. Gewoon gezellig samen zijn, een praatje maken, een lekker hapje eten en een biertje erbij. Ja, Nou, dat is fantastisch. Ik ga van mijn biertje drinken. Ik denk dat jullie ook nog wel of naar een eetentje of naar een biertentje gaan. Ik wens jullie veel plezier en we komen elkaar nog tegen. Dit is voor mij een bitterballenmix. Ah, bitter. Er zitten 5 soorten bitterballen. Ja. Ik sta hier naast Monica en Adrie van Zorgen. Die zijn er altijd bij als er iets te doen is in IJsendijken. Monica, Bakken en Klakken. Monica, Bakken en Klakken, wat zegt dat voor jou? Oh, heerlijk. Sfeertje. Dat is super en gewoon, ja, andere mensen weer zien en ook bekenden. Dus het heeft een beetje een reunie-effect. Ja, inderdaad. Kermis is een bijeenkomst, maar dit nodigt uit om een praatje te maken met alle oude en nieuwe IJsendijkenaren. Geen Bakken en Klakken zonder Noël en André. Noël heet voor deze gelegenheid Noeleke. André, jullie hebben een bepaalde specialisatie. Ja, en dat is zalm. Wij roken zalm. Op een broodje met een sausje
op grootmoederswijze gemaakt. Komt van de visboer, maar in ieder geval uit Breskes. Dus dat is toch het lokale, het blijft streekgebonden. Very superstitious, writings on the wall. Very superstitious, letters about to fall. 13-month-old baby broke the looking glass. Elk jaar weer terugkomend gezicht op bakken en klakken is Max Calon. Max, ja, ik hoef niet te vragen wat jij hier staat te doen, want ik moet mijn stem al verheffen, maar wat is jouw stijl? Gewoon relaxed house muziekje. Dat iedereen lekker rustig iets kan eten, iets kan drinken. En een beetje sfeer proberen maken. Writings on the wall.